Kamervragen gesteld over marinierskazerne. Het is dinsdag 4 februari. Dit is Zeeland Nu. Zeeland wil weer gesprek met staatssecretaris. Sneller en prettiger aan het werk na kanker. En de wereldkampioen is weer lekker thuis. Dag dames en heren. Getreuzel, knullig, niet oprecht. Het werd staatssecretaris Barbara Visser niet makkelijk gemaakt in de Tweede Kamer vanmiddag. Ze werd daar bevraagd over de marinierskazerne, die er volgens de SGP al lang had kunnen staan. En de Zeeuwse bestuurders zijn nog bozer dan ze al waren. Staatssecretaris Visser was naar de Kamer geroepen om vragen te beantwoorden over de marinierskazerne. ChristenUnie, PvdA, GroenLinks en SGP wilden uitleg over de bestuurlijke ruzie die is ontstaan tussen de staatssecretaris en de Zeeuwse bestuurders. Dank u wel, voorzitter. En ik heb goed begrepen dat de staatssecretaris ook zelf erkent dat er allerlei dingen zijn fout gegaan in de communicatie ook met Zeeland. Dat er op dit moment natuurlijk grote onzekerheid is in Zeeland of de kazerne nog wel doorgaat. Volgens Visser is er vorig jaar een dilemma ontstaan tussen de beloofde bouw van de kazerne in Vlissingen en het voortbestaan van het Korps Mariniers. Dat stroomt leeg en de verhuizing naar Vlissingen is daar volgens de mariniers de schuld van. Maar de SGP begrijpt niet dat dat dilemma nu opeens zo'n grote rol speelt. Zijn we nou eigenlijk nog geen stap verder dan een dilemma te schetsen? Hoe kan dat er zo getreuzeld is op dit dossier en die beloften gewoon niet veel eerder zijn nagekomen? En is het niet zo dat juist die onduidelijkheid ook weer tot uitstroom kan leiden? De PvdA vroeg zich af of het bij het dossier marinierskazerne gaat om een bewuste strategie of een aaneenschakeling van knulligheden. In Zeeland zelf vandaag veel verontwaardiging over een bericht in de media dat op het ministerie van Defensie in november al bekend zou zijn geweest dat ze voor een nieuwe marinierskazerne de voorkeur gaven aan Nieuw-Milligen bij Apeldoorn boven Vlissingen. Aanleiding voor het Zeeuwse provinciebestuur om te zeggen wij willen daarover nog deze week een gesprek met staatssecretaris Visser. Een open en eerlijk gesprek. Wij willen de marinierskazerne, maar als die niet komt, dan willen we dat ook eerlijk horen en moet er gesproken worden over compensatie. Commissaris van de Koning Han Polman die heeft zich tot nu toe afzijdig gehouden in de media over de marinierskazerne, maar heeft vandaag ook verontwaardigd gereageerd. Want hij zegt als het werkelijk zo is dat ze bij Defensie al zo ver waren bij Nieuw-Milligen, dan is er blijkbaar sprake geweest van een geheime militaire operatie achter de rug van Zeeland om. Het is vandaag Wereldkankerdag. Het aantal mensen met kanker stijgt. En niet alleen op hoge leeftijd. Daardoor krijgen steeds meer bedrijven te maken met werknemers met kanker. Er is een speciaal project voor opgezet. I Know How. Werknemers met kanker. Ook bij conservenfabriek Corroos in Capelle kunnen ze erover meepraten. We hebben hier een aantal mensen gehad die zelf kanker hebben gehad. Ja, die hebben we kunnen ondersteunen in het ziekteverzuim en in de reïntegratie weer binnen het bedrijf. Heeft u gemerkt dat u tegen bepaalde zaken aanliep in dat proces? Nou, met name dat elk proces anders is. Het is echt maar net hoe de patiënt er zelf mee omgaat, maar ook hoe de ziekte verloopt en wat de mogelijkheden en de onmogelijkheden van de medewerker is dan ook. Het project moet voor meer begrip zorgen voor zowel werknemer met kanker als de werkgever. Niet vanuit de regels bekeken, maar vanuit de mens. Ik probeer echt met hart voor de mensen ook te begeleiden en te zorgen dat ze op de juiste werkplek weer terugkomen, als dat lukt in ieder geval. En ook dat het contact met de leidinggevenden ook direct goed is, zodat ze ook daar het begrip en de hulp eigenlijk kunnen ervaren. Volgens Visser is het belangrijk dat collega's de werknemer met kanker niet alleen als patiënt zien, maar gewoon als collega. Het is vaak belangrijk dat de mensen ook gewoon tegen je blijven doen. En je ook de normale vragen durven te stellen van goh, hoe was je weekend? Zonder dat je alleen nog maar vraagt van goh, hoe is je chemokuur geweest? Hè? Dus dat is wel belangrijk dat jij, ook als je dan op je werk bent, ook weer gewoon even gewoon kan zijn en de werknemer bent. Je leven is meer als de patiënt zijn. En over het project I Know How praat ik verder met antropoloog Petra de Brouw. Welkom. De HZ, de Zeeuwse Bibliotheek en de Solidarity University werken samen in dit project. U bent van de Solidarity University. Kunt u heel kort vertellen, wat houdt het project in? Nou, wij proberen ervaringsverhalen van mensen die het betreft, werknemers, proberen we te achterhalen.
Maar ook hoe werkgevers daarnaar kijken, hoe het is voor een HR-manager of een teamleider of voor een jobcoach. Dus er worden heel veel mensen ondervraagd? Ja, we doen interviews. We doen in elk land. Hè. Het is een project wat in 4 landen loopt. Doen we 45 interviews minstens met mensen om diepgravend na te gaan wat speelt er en hoe ervaar je de dingen. En is het nou vooral bedoeld voor de werknemer met kanker of voor het bedrijf? Voor allebei eigenlijk. Je kunt als werknemer dan kijken van, goh, bijvoorbeeld zeg ik dingen, hoe ga ik met dingen om, hoe bespreek ik het met mijn collega's. Maar juist ook als werkgever, maar ook als jobcoach. Van, goh, als iemand het zo ervaart, misschien kan ik daar op die manier mee omgaan. Voor iedereen dus eigenlijk. Ja. Nou heeft u al meerdere mensen geïnterviewd. Waar bent u tot nu toe tegen aangelopen? Waarom loopt het soms stroef of zijn er problemen? Het is een heel onduidelijk proces. Het is natuurlijk al heel spannend op het moment dat je het krijgt. Je weet helemaal niet wat er precies met je gaat overkomen. Je bent bang. En dan is het ook heel lastig om daar duidelijk in te zijn. Tegelijkertijd, als je naar werk kijkt, is het soms moeilijk om niet duidelijk te zijn. Wanneer ben je er wel, wanneer ben je er niet? Waar heb je wel last van? Waar heb je geen last van? Wat kan je nog? Wil je daarover communiceren of niet? Dus er komen allerlei vragen bij kijken die voor iedereen ook weer anders zijn. Ja, en dan komt er uiteindelijk een soort tool uit die mensen kunnen gebruiken. Wat zijn nou uw verwachtingen van dit project? Nou, allereerst vind ik het al ontzettend waardevol dat we deze gesprekken hebben. En je merkt ook, het is ontzettend goed om inzicht in elkaar te krijgen. Van, oh, oké, ervaar jij dat zo? Of, goh, die regels zijn ook belangrijk en daarom wordt er zo op mij gereageerd. Want dat speelt natuurlijk ook. Dus dat gesprek vinden we al heel belangrijk. En hopelijk kunnen we ook, dat noemen wij dan handelingsperspectieven geven. Van, goh, oké, ik dacht nu dat ik het zo deed, maar ik zou het ook op die manier kunnen doen. Ja, duidelijkere handvatten voor mensen. Ja, inderdaad. Dank u wel. Dank je wel. Voor het eerst sinds de middeleeuwen is er weer een zoutfabriek in Zeeland. Althans, een piepkleintje, vooralsnog. Christian Klerks denkt een gat in de markt te hebben met Zeeuws zout uit de Oosterschelde op ambachtelijke wijze gemaakt. Ik was voor mijn werk in Wales en in Noorwegen en daar zag ik eigenlijk vergelijkbare initiatieven. En toen ben ik dat dus gaan opzoeken en toen bleek dus dat Zeeland vroeger ook een van de zoutrotondes van West-Europa was. Hè. En hier Bekken bij Bruinisse is daar een perfecte plek voor om dat eigenlijk nu weer te gaan doen. Want het water komt binnen over de zandbank door de Oosterschelde, wordt eigenlijk natuurlijk al gefilterd. Komt hij dan in dit bekken bij Bruinisse met allemaal oesters en mosselen. Nou, hier is de wagen waarmee we het water oppompen uit de Oosterschelde. Wat we doen, we stoppen het in deze 2 grote containers. Dan halen we het vervolgens door een filterinstallatie heen, waar we tot 10 micron zeg maar, alle viezigheid uit het zeewater halen. Dus dan kun je denken aan zeewier, algjes, maar ook een deel van de microplastics. Klerks groeide op in Zeeland, maar woont en werkt in Amsterdam. Toch wilde hij per se Zeeuws zout gaan winnen. Ik woon en werk natuurlijk in Amsterdam, maar ik ben wel zeker 1 keer per week in de provincie. En ik vind het gewoon mooi om wat toe te voegen. En ik denk dat zout is een heel mooi verbindend product, want dat gebruik je in je eten, maar je kunt het ook in boter gebruiken. Zout is eigenlijk gebruik in heel veel dingen. Over deze 3 bakken is het eigenlijk het totale proces. We gaan nu het calcium wat in het water zit, dat scheppen we eruit. Dat doen we heel voorzichtig. We kunnen duidelijk zien waar dat calcium zich bevindt, want dat drijft. Nu gaan we het zout wat we geproduceerd hebben, gaan we wassen. En dat doen we in koud zeewater. En dat is heel leuk om te doen, alleen het kost heel veel tijd. Het is niet van uren achter elkaar, maar het is bijvoorbeeld 3-4 keer op een dag, een kwartier, een half uurtje. De reden dat ons zout ook eigenlijk wat duurder is natuurlijk omdat we het oppompen hier met de hand. Vervolgens gaan er allerlei handelingen overheen. We filteren het zout en dat maakt het wel dat het een hele mooie kwaliteit heeft. Maar ja, die is aan heel veel handelingen gebonden. Ik denk, als ik met Christian daar vrij regelmatig over spreek, dan denk ik dat we binnen nu en 3 jaar echt een zoutfabriek op Bruinisse hebben staan. En dat is voor mij een hele grote uitdaging. Maar voorlopig blijft het nog bij maximaal 50 kilo per week. Zo nu en dan zie je ze wel eens lopen. Mensen met een metaaldetector. Op zoek naar muntjes, verloren trouwringen of archeologische schatten. Maar het mag op steeds minder plekken in Zeeland. Naar schatting gaan 8000 mensen in ons land regelmatig op pad met een detector. Een hobby die steeds populairder wordt. Je mag niet overal zomaar op zoek naar schatten. Sommige gemeenten hebben zelfs een totaalverbod op metaaldetectoren.
Schouwen-Duiveland, Noord-Beveland, Hulst en Sluis. Op een paar stukken strand na mag je in deze gemeente niet zoeken. Het is wel mogelijk een ontheffing aan te vragen voor verboden gebieden. In de gemeente Veren geldt een gedeeltelijk verbod. Bijvoorbeeld in bosgebied De Manteling mag je niet met een metaaldetector rondlopen. In de rest van Zeeland gelden geen verboden. Er zijn 2 redenen waarom metaaldetectie op sommige plekken niet mag. Uit veiligheidsoverwegingen, want er ligt nog veel niet gesprongen munitie uit de Tweede Wereldoorlog. Of er zijn waardevolle archeologische schatten te vinden. Maar ook op plekken waar het wel mag gelden regels. Je mag niet dieper dan 30 centimeter in de grond graven. Je bent verplicht om archeologische vondsten te melden bij Erfgoed Zeeland. En je moet de natuur respecteren en de gegraven gaten weer dichtmaken. Aangeschoven is Mercy Kamermans. Ja, 4 Zeeuwse gemeenten dus met zo'n totaalverbod. Zit dat er ook aan te komen voor de rest van de provincie? Nou, dat valt allemaal wel mee. Eigenlijk is Terneuzen de enige gemeente die daarmee bezig is, nu concreet. Zij zijn bezig om te kijken of ze zo'n detectieverbod kunnen opnemen in de APV. Alleen ze moeten kijken, is er voldoende draagvlak voor? Maar mensen met die hobby zijn natuurlijk helemaal niet blij met al die verboden. Nee, die balen daar natuurlijk ontzettend van. En ze zeggen ook, het is eigenlijk niet echt nodig. Ik ben ook met iemand mee geweest die zegt, nou, ik weet wel een andere oplossing dan al die verboden. Het is natuurlijk jammer, maar ook wel begrijpelijk. Ik bedoel, metaaldetectie mag iedereen doen. Je hebt er geen diploma voor nodig bijvoorbeeld. En ik kan me zomaar voorstellen dat dat iets is wat Nederland wel gaat invoeren. België kent het systeem al met pasjes. Daar ben je dus een erkend metaaldetectorist. Ik denk dat Nederland er goed aan zou doen om dat voorbeeld te volgen. Dit is Hilderik van Schaik uit Kattendijke. Huisarts, maar ook fervent metaaldetectorist. Al van jongs af aan was hij gefascineerd door metaaldetectie. Een vriend van mij die liet zien dat je met de metaaldetector veel meer kon vinden dan op het oog. En ja, ik vond dat natuurlijk hartstikke leuk. Alleen ja, in die tijd was er gewoon geen geld om zo'n detector aan te schaffen. Die waren erg duur. Pas 7 jaar geleden kocht hij er alsnog zelf een. Naast vele muntjes en gespen vond hij 1 keer iets heel bijzonders. Dat was in de buurt van de Efteling. Helemaal aan het eind van de dag besloten we toch nog een laatste poging te wagen op een ander stukje land. En daar vond ik een bijzondere Nederlandse gouden munt. Hij was bekend van tekeningen, maar in het echt was hij nog nooit gezien, ja, tot nu toe. Nou, op het moment was ik natuurlijk heel blij, want het was een gouden munt. Ja, dat komt ook niet elke dag voor. Ik had toen nog geen enkele idee van de waarde. Floris, gast! Ongelooflijk, we zijn vandaag een dag op de akker geweest. Waar gaan we dus niet zeggen, dat snappen jullie bij deze. Prachtige, prachtige muntjes. Kijk, kijk, kijk. Op een veiling bracht de munt €25.000 op. Een leuke bijkomstigheid, maar voor Hilderik van Schaik niet de drijfveer om er in het weekend op uit te gaan met een detector en schep. Het is natuurlijk altijd toch een beetje spannend van wat ga je weer vinden. Daarnaast is het een hele ontspannende bezigheid. Je bent in de natuur. Het geeft een stukje ontspanning. En dat vind ik eigenlijk het leukste. Er stond een flinke wind vandaag. En qua buien kwamen we er nog redelijk vanaf, want de meeste gingen over het midden van het land. De wind die gaat afnemen. Verder zijn er morgen zonnige perioden en het wordt een graad of 8. En dan, we hebben een wereldkampioen in ons midden hier in Zeeland. Sherine van Anrooy, de kersverse wereldkampioen veldrijden, is weer thuis in Capelle. Dit weekend was ze in Zwitserland de beste van de wereld, bij de junioren. Het is wel een heel leuk gevoel eigenlijk. Ja, het is wel speciaal ook. Het is toch, ja, je weet van tevoren dat het mogelijk is, maar toch is het alsnog wel heel onverwachts eigenlijk. En daar ligt die plak, hè? Op tafel. Ja, die is wel heel erg mooi. Hij is ook niet te klein, zeg. Nee. Wat weegt hij? Geen idee, maar best wel veel. Hij voelt goed zwaar. Ja. Ja. Wat ga je nou doen met zo'n plak? Nou, ik heb eigenlijk besloten vandaag dat ik samen met mijn EK uiteindelijk hem in ga laten lijsten. En de medaille erbij en het startnummer ook. En dan ergens mooi ophangen. Vanavond wordt Van Anrooy gehuldigd in het gemeentehuis in Capelle. En zometeen Jesk, dat gaat over nieuwe ontwikkelingen op het gebied van zonne-energie. We are testing our newly designed projected structures
for floating solars. So far on the international markets, more of the projects are for the lakes, like 1 or 2 meters high waves. But for we are aiming for North Sea for much more high waves, like 10 meters high, really high ones. Ja, zonnepanelen op de Noordzee dus, in Jesk. Daarna het uitgebreide weerbericht voor de provincie. Een hele fijne avond.